Welkom bij Schaaldemondig. We hebben allemaal een levensverhaal. En de grote vraag is, willen we dat ook allemaal kenbaar maken aan elkaar? Ik heb vanavond een levensverhalenverteller hier aan tafel zitten. Welkom Sylvia. Hi. Welkom in deze studio. Fijn dat je hier bent. Ja, dankjewel. Maar wie is Sylvia? Oh, wat een goede vraag. Ik hou enorm van het leven. En ik hou enorm van taal. En dat bepaalt heel veel van wat ik doe. En waar ik me bij, waarbij ik me goed voel. En voor mijn gevoel is dat zelfs ook wel wie ik ben. Ja. Ik ben een woordenmagier. Kijk, dat vind ik een hele interessante uitspraak. Een woordenmagier. Ja. Als je natuurlijk levensverhalen vertelt, moet je natuurlijk inderdaad iets met woorden doen. Op een manier. Ik bedoel, want je vertelt ze. Ja. Of je schrijft ze. Wat voor levensverhalen schrijf jij? Of maak jij, laat ik het zo zeggen? Ja, ik schrijf veelal levensverhalen voor andere mensen. Ja, je eigen levensverhaal kan maar één keer, hè? Dus voor andere mensen, daar kan ik wat langer vooruit. Het is ook leuker. Maar het is ook leuker, want het verhaal van een ander is voor mij helemaal nieuw. Dus ik schrijf veel levensverhalen voor andere mensen. En dat doe ik of in opdracht, wanneer iemand bijvoorbeeld terminaal ziek is. Of weet een diagnose dementie heeft gekregen. Of allerlei omstandigheden. Of ontzettend veel heeft meegemaakt in het leven. Waardoor het belangrijk is om eens een reflectieverhaal daarop te gaan maken. En mensen kunnen dat niet altijd zelf. En dan kunnen ze daarvoor mij vragen. Dus dat is een manier van werken. En ik doe het ook tijdens uitvaarten. En dan schrijf je het dus en je vertelt het. Ja. Op een uitvaart vertel je het ook. Ja. Want dat is natuurlijk wel een levensverhaal. Heeft heel veel facetten. Sommige dingen wil je wel vertellen en je vertelt het zelf op je eigen manier. Alleen als iemand anders ernaar kijkt, krijg je toch een net iets ander verhaal volgens mij. Ja, de kunst van een hoe zal ik het zeggen? Een kunst van een levensverhaal dat de kern raakt, is dat degene over wie het gaat, dat of degene het zelf of de omgeving, die als degene is overleden, ja goed, dan gaat de omgeving daarop reflecteren. Als die zeggen, dit is zo precies zoals het was, als de energie helemaal klopt met de persoon over wie het gaat, ja, dan it rocks my day. Dat vind ik echt zo, word ik zo gelukkig van. Nou, uiteindelijk is dat denk ik ook wel, kijk, een levensverhaal en van een ander het voorgedragen of te lezen te krijgen, geschreven te hebben, iemand anders het voor je geschreven heeft, geeft jezelf, indien je inderdaad er nog bent, natuurlijk wel mogelijk aan het eind van je leven, dat je daar natuurlijk wel jezelf inderdaad in herkent. Goh. Ja. Dus ook een manier hoe dat opgeschreven kan worden, maar ook duidelijk gemaakt kan worden aan de omgeving. Wie die omgeving op dat moment dan ook is. Ja, dat kunnen familieleden zijn, dat kunnen... Ja, nou dat is waar. Wat ik net even dacht is wat ik zo bijzonder vind aan het proces van een levensverhaal. Het is echt een proces. Het is niet een kwestie van je gaat even een verhaaltje ophalen en ik schrijf even wat en dat is het dan. Er gaat een heel proces aan vooraf. En wat ik heb gemerkt is dat mensen die hun levensverhaal vertellen aanvankelijk vaak niet doorhebben hoe ongelooflijke bijzondere pareltjes in hun eigen verhaal aanwezig zijn. Ja. En ik geloof dat het heel belangrijk is om die pareltjes met de wereld te delen. Ja. Of het nou je kleine wereld om je heen is of een hele grote wereld. Maakt niet uit. Ja. Maakt niet uit. Maar dat het kan een inspiratie en een bron van wijsheid zijn waar andere mensen enorm veel aan kunnen hebben. Ja. Maar ik heb ook gemerkt dat de mensen die hun verhaal vertellen, vaak dus eerst niet doorhebben dat ze zo'n ongelooflijk belangrijk element in hun verhaal zitten. Waarvan ze zelf verbaasd zijn als ze het aan het vertellen zijn. Oh, wauw.
eigenlijk is het wel heel bijzonder, hè, zeggen ze dan vaak. Ja, en zij zeggen altijd van, ja, het is gewoon toch? Aanvankelijk Althans, vinden ze dat heel gewoon. Dan denken ze, ja, wat heb ik nou te vertellen? als je hem doorleefd hebt, een ervaring, Ja, een leven, hè, bedoel, dat doen we allemaal. ja, Dan nemen we dat op een gegeven moment als gewoon aan. Terwijl inderdaad als iemand anders ernaar gaat kijken of als je er met iemand over gaat praten, je inderdaad die dingen kunt zien, lijkt mij, die eigenlijk gewoon heel bijzonder zijn. dat is waar hoor. Dat is echt waar. En ik zie die pareltjes. En ik vind het heerlijk om als een soort parelvisser mijn hengeltje in hun leven te hengelen. En dan te gaan hengelen. En dan te kijken welke prachtige dingen er op tafel komen te liggen. Ja. En het is vaak ook heel... ik ben natuurlijk jarenlang coach geweest. En ik merk ook dat in de gesprekken komen ook hele rakende dingen naar boven. Pijnlijke dingen. Emotionele dingen. Ja. En doordat ik weet hoe ik vragen stel en hoe ik kan doorkijken in het verhaal, een beetje dieper kan kijken, weet ik altijd wel weer net een beetje meer eruit te halen dan ze eigenlijk zelf zouden kunnen verwoorden. En door de juiste vragen te stellen en echt in verbinding te gaan ook tijdens zo'n gesprek, is er de veiligheid om ook, voelen ze de veiligheid om te delen met mij. Om dat te delen wat ze misschien in eerste instantie niet gedacht hadden van dat ga ik delen. Dat ga ik vaak zelfs niet eens herinnerde. Ook dat kan natuurlijk. Ja. Dat het natuurlijk in één keer getriggerd wordt. Ja. Jij schrijft jij maakt die verhalen, jij schrijft ze. Jij draagt ze voor, al dan niet via een geluidsopname, zou ik maar zeggen. Of in als het inderdaad over een uitvaart gaat, tijdens een uitvaart. Ja. Maar jij maakt volgens mij, of jij wil daar ook video's van maken. Ja, inderdaad. Ja, dat lijkt me fantastisch. Want kijk, de tijd verandert. En vroeger dan dachten we gewoon van oké, je gaat een verhaal schrijven en het wordt een geschreven op papier verhaal. Ja. Maar toen ik hiermee begon, dacht ik, klopt dat wel met nu? Is het niet fijner als mensen een keuze kunnen krijgen? Dus nu is er een nieuwe optie bijgekomen, waarbij dan met een camera erbij een videoregistratie maken van het gesprek of van de gesprekken. Ja. Daar kun je natuurlijk ook heel mooi beelden insnijden van een ouderlijk huis of van allerlei dingen waar je, als daar de tijd voor is en de mogelijkheid om daar met mensen naartoe te gaan, om daar beeldmateriaal te maken, om er echt gewoon een mooie soort mini-documentaire te maken. En voor mij, het gevoel dat ik wil meegeven is dat het echt een leven eert. Dat het leven viert, van wie dan ook. En dat het ook eer brengt aan het bestaan van iemand. Ja. Ja. Als ik naar mezelf kijk, en ik kijk naar mijn vader, een andere generatie, die vinden heel veel dingen gewoon, normaal. Ja. En eigenlijk soms ook niet het vertellen waard. Dat is natuurlijk een generatie die dat natuurlijk niet meegekregen heeft, of daar misschien zelfs wel dingen wil stilhouden. Uit gewoonte misschien wel, dus niet vervelend bedoeld. En als ik nu naar mezelf kijk, op mijn leeftijd, ik ga niet zeggen dat ik veel heb meegemaakt, maar er zijn wel een aantal dingen gebeurd die op het moment dat je ze deelt, ook voor mijn omgeving, een andere, misschien wel een andere insteek geven. Een andere blik erop. Goh, ik heb nooit gedacht dat jij dat zo ervaren had. Ja, dat is waar. Waardoor misschien ook weer gesprekken op gang gebracht worden. Dat is ook zo, want dat kan heel veel heling brengen. Ja. Ik heb een boek geschreven. Dat heet De Magie van Zachte Kracht. En dat boek dat gaat ook in december in de boekhandels komen. Ik kan niet wachten. Ja. En dat boek vertelt ook 8 levensverhalen van 8 echte vrouwen van nu. En ook daar gaat het dus om levensverhalen, maar vooral inspirerende levensverhalen van vrouwen die enorm hard gestruggeld hebben in hun leven met van alles. Ja. Allerlei verschillende dingen. Ja. En al die verhalen, al die vrouwen vertelden mij hun verhaal. En dat mocht ik in een sprookjesachtig vertellingenboek vertalen. En dat gaat dan nu uitkomen. Maar wat ik merkte bij die vrouwen is dat
zij me eigenlijk allemaal teruggaven dat ze er zo ontzettend veel reflectiestof aan over hadden gehouden. Enorm veel om over na te denken. En wat ik bij meerdere zag, is dat ze daarna bijvoorbeeld op social media ineens over vroeger gingen posten. Foto's van hun moeder gingen posten. Verhalen over het Zwarte Woud gingen vertellen, waar ze is opgegroeid. Al dit soort dingen gebeurden. En toen dacht ik, ja, dit is het, hè? Ja. Het doet echt heel veel in een leven. Dat is echt heel bijzonder. Als je naar als wij als buitenwereld naar zo'n persoon kijken, dan lijkt zo'n persoon gewoon een gewoon normaal iemand. Ja. Een gewone normale vrouw die eigenlijk in een soort van, in het stramien van het leven zit, zullen we zeggen. Daar hebben we een kort filmpje van om even daar een beeld van te geven hoe een vrouw nu min of meer in, soms wel in bepaalde keurslijf zit. Dus zullen we daar even naar gaan kijken? Heel graag, ja. Vrouwen van nu lopen het vuur uit te sloffen, 100 ballen hoog te houden van mantelpak naar schoonmaakklof en ga maar door, je mag niet mouwen. Vrouwen van nu, alleskunners, zoveel moeten en hoge latten om onderdoor te schieten. Als je iets doet, doe het dan goed en heel misschien hou je een minuutje over om even te genieten. Presteren in een mannenwereld, ver van jezelf afgedreven. Meetellen tussen de kerels, gevoelens moeten maar verzwegen. Je rent je rot om te voldoen, want zo is het je geleerd. Voor je ogen wordt het geel en groen. En je vraagt je af, wat gaat hier nou verkeerd? Vrouw van nu, mag het ook zachter? Leef je nog van binnenuit, verbonden met je hart? Je hoeft niet uitgeput te huilen in de nacht en is het niet tijd voor een nieuwe start? Verbonden met je ziel, daar woont wie je bent. Geen hoge eisen meer waar jij nu nog voor knielt. En geen onzuivere noten meer die jouw instrument ontstemt. Jij bent jij. Jij bent vrouw, creatiewezen, caretaker en leider. Stop met rennen, keer naar binnen. Doe het nou. Jij bent je eigen gids en wegbereider. Kom thuis in wie je werkelijk bent en die je bent vergeten. Land in het veld van jouw zachte kracht en connect weer met jezelf en met je hoger weten. Alleen daar ben je thuis. Daar ligt weergaloze kracht. Daar start moeiteloos leven. Wanneer je eerst liefdevol naar jezelf lacht. Pas dan heb je de wereld echt alles te geven. Nou, dat is een heel duidelijk beeld van vrouwen in deze tijd die inderdaad nogal wat schoteltjes in de lucht, balletjes in de lucht houden. En die eigenlijk misschien wel net zo hard voorbij lopen aan bepaalde gebeurtenissen in het leven waar je soms misschien eens maar stil moet staan. En aan zichzelf vooral. Dat dus. Ja. Jij hebt 8 vrouwen daarvoor geïnterviewd. Ja. Wat uit dat boek, wat uit die verhalen van die 8 vrouwen, is jou daarin opgevallen? Misschien als een soort van rode draad. Dat heeft denk ik alles te maken met de naam van het boek. En dat was ook dat was ook het element wat het meest opvallend was in al die verhalen. Is dat, ik heb het boek De Magie van Zachte Kracht genoemd. Dat is gaandeweg ontstaan, doordat ik die factor ontdekte. Ja. Wat al deze vrouwen deden, dus hun leven doorstruikelen, struggelen, leven, vieren, maar ook heel hard op hun gezicht gaan. Ja, rennen, vliegen, alles.
En dat ze daar allemaal op een enig moment niet meer verder konden. Dat het blokkeerde. Dat ze in zichzelf vastliepen. Ja. Allemaal om heel verschillende redenen. Maar merkten dat ze de verbinding met zichzelf kwijt waren geraakt. Door omstandigheden buiten hen. Patronen, verwachtingen. Ja. Allerlei gewoontes die ze geleerd hadden. Ja. En al die vrouwen stopten op enig moment in hun leven. En gingen naar binnen toe en eens even kijken. Ja. Wat ben ik dan eigenlijk aan het doen? Wat gebeurt hier nu? Ja. Waar ben ik mezelf kwijtgeraakt? Dat is de vraag die ik veel gezien heb. Ja. En wat deze vrouwen allemaal deden, was bij zichzelf naar binnen gaan en ontdekken, maar hier binnen in mij ben ik al thuis. Ben ik er al? Wat nou als ik gewoon mag stoppen met rennen? Wat nou als ik gewoon niet hoef te presteren om goed genoeg te zijn? Omdat ik er ben en omdat ik ertoe doe. Omdat ik mezelf wil respecteren en liefhebben. En vanuit dat besef. En dat deden al deze vrouwen. En daar ontdekten ze wat de magie van zachte kracht is. Ja. Want zachte kracht is een krachtveld dat niets te maken heeft met spierballentaal en denken, harteflat, ik gooi hem erin. Maar gewoon worden wie je werkelijk bent in verbinding met jezelf. En daar helemaal oké mee te zijn. En daar woont je magische zachte kracht. Daar woont een krachtveld dat onmiskenbaar weergaloos is. Wat niet anders kan dan stralen en er zijn. En dat is de grote overlap bij al deze mooie mensen. Mooi. Ja. Ik weet niet of iedereen zo'n moment in zijn leven, maar ik herken het wel voor mezelf. Dat er inderdaad een moment is in je leven dat je zegt, ja, maar waar ben ik nu mee bezig? Wat doe ik nu eigenlijk? En inderdaad op dat moment stil gaat staan en gaat kijken van, ben ik nu wie ik ben? Wil ik nog dingen anders? Wil ik nog dingen leren? Wil ik nog dingen op een andere manier doen? Wil ik op een andere manier omgaan met mijn met collega's, met kinderen, met ouders, maakt niet uit met wie er in je vaste omgeving zitten. Ja. En zijn er dingen gebeurd in het verleden waarvan ik denk, goh, ik heb er altijd zo naar gekeken. Maar ik kan er misschien ook zo naar kijken. Waardoor eigenlijk het beeld ook heel anders wordt. Ja. Het zijn de cadeautjes van het leven. Hè? Reflectiemomenten vind ik het meest mooie. Ja. Van interactie ook. Van interactie met het leven zelf, maar ook interactie met andere mensen. Ja. Dat er altijd weer, elke dag kan het moment zijn waarop je ontdekt, wauw, een puzzel valt op zijn plek. Of een puzzelstukje alleen. En dan kan ineens de hele overzicht aanwezig zijn. Dat je denkt, oh wauw, daar ging die mis, daar ging ik op mijn bek, maar dat heeft daarmee te maken. En als ik dat doe, dan kan ik ineens weer flowen. En dan klopt het weer. Doordat ik dat overkomen ben, is dit gebeurd, waardoor ik nu steviger in mijn schoenen sta, beter weet wat ik wil, maakt niet uit wat dan ook het gevolg is. Ja. Maar dat je juist soms dingen meemaakt om je later te kunnen beseffen van, ja, maar ik heb het wel nodig gehad. Ja. Ja, ik geloof zeker dat je beter maar... Wat ik altijd zeg, je kan beter maar gebruiken wat je meemaakt. Want anders is het helemaal zo zonde van de ervaring. Ja, toch? Ja, als je het dan toch meemaakt. Eigenlijk ook waar. Nou ja, als je het dan toch mee... Ik zeg altijd, wanneer je het leven... Je wordt niet gevormd. Wat je meemaakt vormt jou niet. Het is hoe je reageert. Het is wat je doet met wat je meemaakt. Is wat je vormt. Ja. En waar je prachtigste lessen mee kan leren. Ja. Je hebt nu een boek geschreven met 8 verhalen. Die komt in december uit, zei je net? De bedoeling is zeker, de planning is nog altijd december. Okay. Ja. Dat ga jij zelf met een uitgever doen, neem ik aan? Ja, ik heb al een uitgever. Ja, dat is niet zo maar de minste ook. Hartstikke fijn. Ja, heel fijn. Ja.
En, dus dat is fijn. Maar ik ga wel crowdfunden om de fondsen voor het boek bij elkaar te brengen. Want een boek is in het uitgeverij helemaal tegenwoordig volgens mij. Precies, dus, ja. Dus dat... Dit boek gaat over vrouwen, dus ik neem aan dat het ook onder andere voor vrouwen is. Maar er mogen natuurlijk ook best mannen zijn die onder andere. niet willen lezen. Maar het is ook heel goed dat de mannen van nu en de jongens en de jonge mannen en de oudere mannen ook kennis nemen van de vrouwen van nu en van de wijsheid die daarin zit. Ik denk dat dat iets is wat allemaal aangaat. Ja, vind ik heel bijzonder. Ja. Je hebt nu 8 verhalen van vrouwen mogen opschrijven. En die komen dus in het boek te staan. Ja. Er zijn er vast nog meer. Ga je nog een boek schrijven met dit soort verhalen? Of? Nou, ik ben nu met mijn eigen boek begonnen, met mijn eigen verhaal. En dat moet eerst. Ja. En daarna gewoon verder kijken. Ja. Ben benieuwd. Ik ook. Sylvia, als ze jou willen vinden, waar kunnen ze jou vinden? Sylviavandoorn.nl. Moeilijker wordt het niet. Ja. Nee, makkelijker ook niet, denk ik. Nee, makkelijker ook niet. Nee. Ze kunnen dus gewoon naar je website gaan. Ja. Kun je daar op de hoogte houden van wat ze ook willen weten van je. En wie het boek dan wil bestellen, kan gewoon op de knop drukken. En daar zit een prachtige bestelknop. Simpeler kunnen we het ook niet maken deze avond, nee. zeg maar. Ik vind het super fijn dat jij een verhaal wilde toelichten. Graag gedaan. Dank je wel dat je hier in de studio was. Dank je wel aan de kijkers. En ik hoop dat jullie er ook weer het een en ander van geleerd hebben. Ik in ieder geval weer wel. Graag tot een volgende keer.